Het orkest bestaat sinds 1927. Wij zijn in 1972 zijn we van fanfare naar harmonie gegaan. Zelf ben ik jaren geleden in het bestuur gerold als inwoner van op Grimby. En zodoende ben ik voorzitter geworden van deze mooie vereniging. Die bestaat uit een 80-tal spelende leden en een 70-tal vrijwilligers die rondom allerlei hand- en spandiensten doen. Het keuzewerk wat wij gekozen hebben is Ravanna, van een componist uit Thailand, die op dit moment al een tijdje in Antwerpen woont. En dirigent en muziekcommissie beslissen altijd samen welke muziekstukken mooi passen in onze harmonie. Waar ook voldoende slagwerk in zit, omdat wij nogal wat slagwerkers hebben. En zodoende is het tot deze keuze gekomen. En ja, mooi stuk.